Welkom. Welkom bij ons hier in onze natuurlijke tuin. Wij hebben geprobeerd om hier een hele leuke grote tuin aan te leggen. En zeer onderhoudvriendelijk. En vooral dankzij mijn vrouw Agnes een redelijk goede keuze te hebben gemaakt van planten en struiken, bomen. Het ging ons vooral om de verscheidenheid aan bladvormen, bladkleuren en verschillende struiken. Je komt in onze hele tuin bijna nergens hetzelfde tegen. Deze tuin is voor 6 jaar geleden ontstaan. Echt. En dus zeer onloopvriendelijk, omdat we alles in de hoofdsnippers hebben zitten. Echt. Om zo min mogelijk werk te hebben. Anders is het niet leuk. Echt. Met die hoofdsnippers heb je wel 80-90% minder onkruid. En de rest proberen we zo milieuvriendelijk mogelijk te onderhouden. Deze hele tuin is 1 hectare groot, met een hele mooie grote vijver erbij. Met een halve dag in de week, met ons bijtjes, qua onderhoud, zijn we er wel, komen we wel over. En dan de rest van de week hebben we tijd om te genieten van onze tuin. Lekkere dingen doen, een keer een barbecue aansteken. Zomaar even te genieten om even rond die vijver te lopen en te genieten van wat de natuur je allemaal brengt. En ja, letten op de kleine dingen. Nou, straks meedoen met groei en bloei, open tuinen. Vinden wij ook leuk. We hebben nu eenmaal zo'n grote tuin. Laat andere mensen ook maar eens genieten van het bezit wat je hebt. Deel dat maar eens met een ander. Dat lijkt ons leuk om mee te doen. En je geniet hier, als je hier achter in de tuin, in de bostuin komt, ben je echt van de wereld af. Iedere mens heeft zijn hobby. De een gaat tennissen, de ander gaat voetballen, de volgende gaat fietsen. Wij gaan liever in de tuin werken. Ik persoonlijk zie liever een oude boom als een nieuwe fiets. Fietsen is niet ons hobby, maar gun iedereen het fietsplezier hier die over de weg komt, kijken hier de tuin in. En dan krijg je soms hele leuke, spontane reacties. Thank you.